Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Oh, baby, take a walk with me. Let's sit in the shade of a coconut tree. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert met mij uw gast om de Omroep Friesland café-tafel. Ze weer de jongste deputaire van Nederland ooit. Een politieke carrière had ze tussen nog horen. Zo oud is ze nog net. Ik neem de leeftijd net, ja. Zei het net bij een dame. Maar ik vind het mooi dat ze er is. We gaan zijn praten over haar smaak, cultuur en haar leven. Bijvoorbeeld ook in de politiek. Ik had door Sietske Aleida Elisabeth Poepjes. Ja, wist. Ja. Hoe was die naam mooi te danken? Ons mem, die daar een eigen gedachte over hier. Us mem, wie krijgt mooi huid trouwt, doe ik binnen wat. En mem moest wel een beetje wennen om de efternamen Poepjes. Dat voelen ze nou net de meest elegante namen. Net dat het nou zo slim weer, maar toch. En mem had altijd wat dacht, ik ga dan misschien net over die achternamen bij het famke. Maar die voornaam ging tenminste nog wat ontwan. Dus ik ben er alle beppes ik verneemt. Oh, die uit de familie wij. Ja, en dat op zich wel traditioneel dus. Ja, wist. En dat is ik wel wat een Frieske gewoond, denk ik. En dus hard is ik echt naar de burgerlijke stand in Haas stuurt mij een briefje waar een naam goed opschreven stond. Want het moest wel even goed. Ja, schroefhouden werden net geaccepteerd, hè? Nou ja, wat het ik zei is Oprah Winfrey als voorbeeld hier Orva hieten matten. Maar haar tante, die haar onjoen hier, die dat verkeerd hem omzetten. En je kind dan hing je een blauwe naam waar je net toen hing je wollen. Wat voor, nou, wat goede ouders, wat voor naast wie? Wat best politicus? Ja. Of politica? Ja. Wat hoort zelf om? Och, Ja. nou ja, dat weet ik eigenlijk Nee, net. ik net. Nee. Maar de best politica wordt niet tussen, maar wie het een politiek naast, waar er om tafel een discussieert of zo? Ja, ik kom wel uit de familie waar altijd heel volle interesse weer voor vooruitpolitiek, maar ik Nederlandse politiek. En daar waard ik altijd al vrij betiet. Toch eens hard te mem vooral. En ik hoor de meesten uit de familie, ja, hoe praat. Het wie misschien meesten die net actief in een gemeente rieën of zo zitten, maar wel altijd een uitsprutsen mening hier over politiek en ook internationale politiek. Ja. En wij horen we een debat om tafel, onder het eten, of niet? Ja. En als je wat ouder wordt, mijn broer en ik uiteindelijk, dan worden die debatten natuurlijk wat volwoeksener. Want om nou maar eens 6-jarig bij hoe de NAVO te praten, dat get ik wat vier. Je kent het proberen, maar nee, dat snap ik. Dus daar hien we het dan wel oer. En daar hien we net flink slaande ruzie oer of zo. Hè? Want dat ziet al wel aardig bij je hoor. Maar ik kan me nog wel herinneren dat ik zie nog op de basisscholen, dus het zilde hier in 80 West, hè, dat er een staking wie in het basisonderwijs. Ik geloof dat Deetman minister wie en dat mijn broer en ik maar een briefje thuis kwamen. Maar de vraag of we dat dus uit de mem onderteken je laten worden voor een meer leren. Of sok iets. En ik weet nog dat u zei, nee, dat doe ik net, dat teken ik net, want daar ben ik het net maar hier. En toen ik was ook iets van, wat is dit hier? En dus zij hien we er wel door, misschien al. Ja. Muziek, is die de radio aan? Waar de platen draait? Ja, maar dat is wel wat een skiering. Want ik kom... Us Heid is een grut muziekleefhaver. En dat heb ik van hem erfd. Mijn mem en mijn broer, die had dat wat minder. En mijn mem, die kinder, die houdt er wel van. Maar die vindt het ik wel eens wat storend. Door dat ding uit. Dat gekke ding uit. Ja. En, maar mijn Heid, en dat heb ik echt van us Heid... wie ik al doe hij een jaar of 20 wie echt een daarvoor ik al altijd maar muziek ondergang, radio, LP's en ik had dat ik van hem denk ik oor kregen en we hebben alle keer wel een interesse voor heel volle muziek. In de breedte bedoel? Ja, echt haast alles. En
toen ik look 6 of zo weer, toen kreeg ik mijn eerste Walkman op Sinterklaas. En daar ben ik zo verschrikkelijk blij mee. Ik weet nog wel hoe die eruit zag. En ik hier een bandje van Madonna kregen van een oerboerjongen. Like Virgin, wie dat, haar tweede LP. En zo'n tijd heb ik altijd of een Walkman hand of een portable radiootje, een Discman, een iPod. Ik heb altijd wel iets portables bij me. Altijd muziek dus. Ja, altijd muziek. Altijd muziek. En wij hebben bij de Profeesje, we rieden zelfs ook vaker nog, ja, in mijn geval in mijn blikje. Ik heb altijd muziek hoor, maar we hebben chased auto's en die hebben bestuurders, zie ik wel bij horen Profeesjes, die hebben of de radio horen of net. En ik hier bij de club die de radio horen het. Oké, ja. Maar radio in de discussies of Nee, de muziekradio? muziek. Ja. We hebben vaak Waterstad FM op, want daar wordt net op praten. Nee. En maar ik eerlijk zeggen, die hebben prima muziek gemaakt. Ja, prima. Rock, pop, alles wat er ook komt. En ik nog wel eens wat obscuurs uit de jaren 60 zand. Ja. En maar dat is het boeten Friesland rieden dat wel eens wat min te krijgen. Dus dan geven we vaak op Sky Radio oer. Maar het is ook wel grappig. Als dan de reclame komt, dan hebben we de USB-stick on. Dat is altijd wel leuk. Dus ja, ik maak graag goed muziek. Ja. En dat bepaalt toe de playlist? Dat doen iets together. Er is inspraak mogelijk. Ja, nou ja, want verskate chauffeurs. Op je strepen staan, hè? Ja, maar muziek moet je net op je strepen staan. En het is wel zo, echt die Nederlandstalige. Vooral nou ben er vrij volle nummers van die. Ja, ze zijn technisch heel mooi, hè. Maar als er in je is, dan heb ik al dan drukken we hem even terug. Ben je een concertganger? Ries, kijk door een bandje van Madonna. Dat me voordenken dat correct bekend is dat zij weer op tournee is. Vind ik wanneer fantastisch op haar leeftijd. Ja. Die heeft respect met het goed kipt kaartjes. Het was een heel bankje, of het was een heel €100. Maar het gigantische prijs. Maar ben je zo'n concertganger mee worden? Zoals naar Madonna wollen? Ja, ik ben 2 keer bij een concert van haar West. De eerste keer in 1990, dat weer Blond Ambition. Dat weer in de Kuip in Rotterdam. Dat echt wel op het hoogtepunt van haar carrière. Hè? Ja. Nou had ze een hele lange carrière. Maar... Ja, en dat weer echt een... ik vond dat prachtig. Ik weer mooi... Waar die oerbuurjongen en oerbuurfamke dan uit had. Het idee dat ik wat hun excuus weer, want ik weer een ben, om voor ons te maaien. Daar stond ik echt voor ons, daar in de Kuip. En ik kon haar goed zien. En dat vond ik prachtig. Toen ben ik er achter kwam dat er zulke dingen als voorprogramma's binnen. Dat wist ik hier dan. Hoe is dat nou eens het zien hier Fries kwam weten? Ja. En dat wie Back by Dope Demand. Wie dat. Dat vond ik wel leuk. En ik ben letterlijk nog bij die MDMA, of nee, net Hard Candy, maar MDMA West. Dat wie ergens 12 of zo wie dat. Wie ze fjessen te let. Maar ik dat wie een hele goeie. Ja, ik mooi daar wel oer. Maar dat is ik jeugdsentiment van een pad. Ja, dat best. We zitten ongeveer het zien die verschil. Want die hebben 80 is meer referentiepunt. Ja. En voor die hebben 90 wat meer, hè? Ja, maar de basis is wel lang in de jaren 80. Toch wel? Ja, want ik ben toen wel begonnen al, toen ik zei, ik wie echt maar muziek al ondergang. En ik van mijn ziende, ik ben zelf van bouwen in 1979, die ik heel vol aan het opnemen van bandjes van de radio. Old school, mijn cassettedekje. Ja, en als ik heel eerlijk ben, ik ben weer van de cassettebandjes. Ik heb een Nakashimi heb ik gekocht. Zo'n Japans cassetterecorder. En ik keep weer nieuwe muziek op cassettebandjes. Waarom? Gewoon voor de heb? Of? Nou, als je een cassettebandje hebt, Adele had het uitgebracht, maar ik bijvoorbeeld... de Billie Eilish. Je wezen alle grote artiesten brengen het nou wel weer uit op cassettebandje. Ja, maar er is weer de revival, weer de LP. Ja, en nou het bandje. En nou het cassettebandje weer. Het mooie is, de wust dwongen om het hele album aan te harken. En net terug te spelen. En ik denk dat voor wat de artiest deelt zetten wil, het concept van het album, dat mooier en beter is. Ja, en dat is met de stream toch hoor. Ja, want het klikt terug. Ja, of daar is een playlist dus van het album, dus in je favoriete nummers en dan vier de rest. En dat is zonde, want er zijn genoeg albums van heel veel verschillende artiesten. Daar staan dan nummers op die je misschien een top 40 net, maar als er echt prachtige nummers zijn dat. Nou ja, en heel eerlijk, sommige nummers maar soms 5 keer. Hè?
Ja, krijg als blauwe cheese, het is wat een onleerde smaak. Dus dat doe ik. Maar zo'n de jaren 80 ben ik al echt maar muziek kunnen doen. Maar de jaren 90 ben natuurlijk de vormende jaren, denk ik. Ooit overwagen om een instrument... Misschien had het versquallen wel wat mijkerig met de traditionele blokfluit. Ik heb klarinet spelen van mijn 6e en mijn 12e. En dat was geen succes. Geen glanzende carrière. Nee, Verkeerde moment heb ik misschien te jong. Nee. Prachtig instrument over. Ja, maar ik mooi oer muziek, maar ik ben er net goed in. Misschien toch wel maar heel veel oefening wel, maar dat is toen in Holland net nou. En je komt dan van een Fries dorp en ik weet nog hoe het ging. Ik heb bij Halleluja leshand in Makkum, want het is een beetje hoe je dat op een dorp doet. Sietske mat ik maar naar klarinet. Ja, dat is helemaal niks. Ik heb mijn diploma aan nog wel trouwens, maar hangen en wurgen. En ik die direct te min. Maar broer, hij had met net korps of zo wat heen? Nee, uw mem is wel een betoefd orgelspielster. En die had dat... ik wil die een dus vrij jong wie hier ze al tjerketjeesten die. Toen ze 12 tretje weer moest ze wel eens invallen. Dus uw mem kent het wel. De psalmen. Ja, en ze heeft me wel eens een heel leuk trucje over verteld. Dat wist ik net, als je dus aan het wargelspielje binnen van een gemeente, hè, dus dat er dus een hele gemeente van mensen jongt, dan schrik je zo is altijd de eerste keer dat ze aan massa begint te jongen. En zij hier wel leert dat je dan heel erg bij je eigen melodie blowen moet. Je moet lieden, zei ze. En gewoon terugspelen. Altijd terugspelen. Ik was de trie kwijt ben. Whatever happens. En dat wie ik wel een mooie anekdote. Als je dan een zang of zo, maar refrein of coupletten jongen, dan ben je nog wel eens de trie kwijt als organist van bij het hoeveelste couplet zitten we. Ja, dat is exact. En daar schijnt dus een organistentrucje van te wijzen dat je dan lucifersprikjes naast je lezen en bij elk couplet druk je 3 een fut. Dus dat vind ik dan hele nieuwsgierige dingen om te jaren. Oh, daar hier op Letterman. Want ik ben christelijk opvoed en dan zien we op de Krijk in Noordburgen bij de organist. Ja. Maar dat hiek beter. Ja, de lucifersprikjes. Ja, begint vooral druk bij jezelf op die leeftijd. Dat is meestal op een kreken, ja, vooral op jonge leeftijd. Ja. Ik vind het leuk, dus best. We praten straks terug over cultuur, muziek en de politieke passie in dit geval. Maar de muziek, we hadden er al even over. Zeon Jones, hier hebben we mij. Spin Me Around, 1989 staat er mooi bij. Ja, dat ben dus die cassetteboom-vestjes. Dit zie ik echt op een cassette? Ja. Ja. Wat hier is Bas F of zo, of van dat soort dingen? Ja. Nee, van TDK. TDK. Ja, TDK. Ja, een beetje hier van buiten. Ja, grappig. Klopt. Hoe dat, besteden cassettes trouwens, die Snow Capers, of neemt het nou echt wel weer op? Nee, ik neem net op. Nee. Dat besteden cassettes. De besteden cassettes, ja. Oh, grappig, ja. En dit is gewoon van de soundtrack van die jeugd. Ja, dit wie dan. Ik loop dit weer echt de simmer van 89. Dat is een heel vrolijk licht nummer. En ik heb het net echt waarom vind ik in op heel volle plakken. Het is echt zo'n one-hit wonder west, denk ik. Maar dit wie echt de simmer van 89. Ja, dat ik dat op de Walkman hier. Ja. Volgende plaat, denk ik dan ik, blijkbaar. Belinda Carlisle. Wij heren al een beetje verliefd op in die tijd. Mooie dame, mooie pop, vestjes trouwens. Ja. Ze had wat hits gescoord en een daarvan is deze, Leave a Light On. Een beetje hetzelfde verhaal of was je nog een... wat je dan ik wil dienen is... Ja, dit is illegaal als wat natuurlijk. Maar is het nou... Het is verjaard. Ja, ik doe dit nou wat. Het is verjaard, ja. Dan gingen we naar de Biep in Makkum. En daar wien die verzamel-cd's altijd. En die nam ik dan altijd oer van een cd-speler. En wij hier dus net direct een cd-speler. Dus wat ik dan wel eens die is nou een Borman die een cd-speler hier. En daar zit ik dan een MIDI om het oer te nemen. En daar stond deze ik op. Ja. En ik vond dit een prachtig nummer. Maar daar ben je juist wel best wel een fanatieke muziekliefhebber geweest. Ja, klopt. Ik heb het oor dan de radio thuis ontzetten, maar dat vind ik echt naar de borrel om iets te doen. Ja, klopt. Dat zei wel iets hoe de belutsen niet. Ja, omdat ik muziek echt hartstikke... Ja, ik ken dat... Een muziek in om verschillende redenen denk ik mooi wijzen. En ik denk dat het perfecte nummer besteedt ik uit 3 dingen. Het is of een hele mooie stem. Adele had bijvoorbeeld zo'n uitsprutse stem. Maar Belinda Carlisle, ik wel aardig. En muziektechnisch heel erg mooi qua melodie. En als dan ik nog eens een keer
de tekst heel nieuwsgierig is, wat zou noemen als dit minder het, dan heeft de perfecte trein-eenheid van een Noord, denk ik. But darling, I'll keep the key. Just leave the light on for me. Leave a Light On van Belinda Carlisle. En we draaien het om op dat het op het listje van mijn gast van Joet zit. Sitske Poepjes, ik zit er maar in bij. Nog deputière. Wie had steeds zo'n muziek? Je bent een fanatieke muziekliefhebber. Ja. Bist je lieke fanatiek of nog fanatieker op het politieke meet? Is dat een hobby? Is dat liefhebberij? Oren hobby, oortype liefhebberij. Is er een parallel te vinden of nee? Nee, nevens mij net. Totaal net, nee. Nou, ja. In die beleving bedoel ik meer. Het bin wel zaken, politiek ek. Politiek is dit gewoon leuk vinden. Die altijd mijn interesse hand hebben. Op een andere manier als muziek. Ja. Want muziek wie vaak letterlijk de soundtrack van alle andere dingen die ik deed. Huiswerkmaatje of zo. Ja. Ik weet van het type dat geen moeite hier om muziek om te hebben bij huiswerk. Of het moest echt een beetje ingewikkeld worden. Dan moest het wel even uit. Maar politiek heeft altijd mijn interesse. Omdat ik wil van huis hart en mem en zij van mijn pakers en zij mooi kriegen ha. Omdat ik het heel nieuwsgierig vind om te zien. En ik om daarom mooi te doen. Hoe richt je omjouwing in? En dat kan hoe je eigen dorp, je professie. Dat kan ik hoe de vrouw het gaan. En hoe gaat politieke... hoe vorm je überhaupt je mening over dingen? En hoe kun je daar verschillend in zitten? En hoe werk je vooral dingen... Dat is ik wel heel nieuwsgierig op het internationale politieke terrein. Dat het van ik zeg altijd wel naar het Jeugdjournaal. Dat is echt een geweldig vehikel om bijen erbij te krijgen. En nog steeds. Ja. En nog steeds. En ik zul er ook nog wel eens naar. Ja. Heerlijk verhelderend. Ja, wis. En dan, dat het al, wat er nou ik in Oekraïne en om de Oekraïne heen plak vind, dat is verschrikkelijk nieuwsgierig. En dat het altijd al mijn interesse hand, dat soort zaken. En wat het mooiste is dat het begint te begrijpen, zodat het ik wat voorspellijk is, dan viel ik wat minder onmachtig als mees. En daar ik wel mooi dwang is. En daar is de Friese politiek ik wel heel geschikt voor altijd. En daar leidt hem ook voor de moeilijkheid, hè? Van het echt lokale, naar het regionale, het landelijke en de wereld om daar een lijn in te vinden. Maar zit net zo volle verschil tussen. Dat denk ik soms ook wel eens, alleen de schalen zo was. Hè? Exact. En wij hebben geen Patriot-raketten als provincie Friesland. Nee, maar ik denk wel dat de zwaargen van een New Yorker en een Londenaar en een Amsterdammer bij wie je spreekt net zo wat verschilt van een Fries, denk ik. In grote lijn dan, hè? Uiteindelijk net, Je wil exact. een veilige wereld hebben, je wil een beetje skin leven, Ja. et cetera, et cetera. Exact. En wat ik... Somtijden zaken ik even tijd nodig. En wat bedoel ik daarmee te zeggen? Dat heb ik als deputière wel heel vaak mien te zien. Je moet er net direct maar een oplossing of een mening komen. Somtijden moet je dingen ik even net te lang, maar ik even gewurrel letten. Nog even tot 10 tellen. Ja, en ik een bepaald lood moet er even uit. En zeker Nederlanders hebben wel eens de neiging om te zeggen, nou, zullen we het maar direct even oplossen? Of, ik weet wel wat jou bedoelen. Jou bedoelen dit. Nee, het moet er even uit. Ja. En dat is wat mensen nodig hebben. Want we zijn even bij voor kampioen discussiëren. En soms ook wel iemand, hè? Ja, en wat ik wel mooi is om te zien Ik is... heb wel heel lang trok in vaak, hè? Heel lang. Maar is ik een goede Nederlandse gewoonte. In die zin, ik mocht vanuit het taaldossier ik wil eens wat meer internationale vergaderingen vastzitten. Waar orenvertegenwoordigers van lietsere talen in Europa bij weer. En daar zie je letterlijk aan tafel wat de culturele verschillen binnen tussen Nederlanders, Friezen en mensen uit Catalonië, Wales. Maar ik bijvoorbeeld uit Scandinavië. En het is heel nieuwsgierig om te zien. In gedrag of simpel woordkeuzes? Beide. Want wat je zegt is, Nederlanders ben heel erg op in je riedigheid uiteindelijk focus. Dat we het machine vinden. En dat elke er wat van vinden mag. Dus dat elke een verhaal erover hebben mag.
En als je meer naar het zuiden van Europa sjoggen, bijvoorbeeld de Spanjaarden of de Italianen, die dan ik bij zo'n vergadering wien, die ben heel erg gewend dat één persoon, de vastzitter, de leiding neemt. Want dat doen ze daar al een. Dus die verwachten van mij wel eens wat een meer autoritaire houding. Dan had ik het hier in Friesland die het hier met de provincies zetten. Ja, wat meer die dame worden het. Precies. Ja. En de Duitsers, die hebben volslagen gevoel voor humor. Dat is echt heel leuk om te echt zo, zien. Maar dat weten ze ik van hunzelf. En die sjoggen altijd een beetje mooi scheef eigen naar de Nederlanders. Wij zijn wat hun vrolijke neven in hun beleving. Nee, een beetje de weirde. De weirde. Zo van wel familie, Ja. maar een beetje apart. Ja. En dat vind je stiekem ik wel heel erg leuk. Nou, en de Scandinaviërs, ja, die ben zo kwad als maar kind. Ja, en hè? dat, ja, net in het brutale, maar meer van, ja, to the point. En het gevoel voor humor is daar ik wel eens wat vier te ziekje. Of verschrikkelijk onderkoeld. En wat ik altijd wel heel erg leuk is om te zien, dat je dan die Ieren, hè, maar hun Gaelic en het Wales, die hebben altijd een enorme tirade in Londen. Als dan zo'n geerkomst hierst, nou, dan koest gerust 15 minuten eerst even vrij plannen. Dan kreeg je weer zo'n hele Boris Johnson tirade. En dan wat er mis wie mooi Westminster. En dan kwam het, nou ja, lek wel boppen. Maar ik dat mat er even uit. En dat is wel leuk om, ja, ik vind dat heel leuk om daar wat mooi om te pielen. Ja, en blijkbaar gaan wij toch... ja, er zit een Noordzee tussen. Maar toch is er, denk ik, wat Britse en wat Welsche en Schotse humor... Ja. Hoe het kanaal heen kwam richting u. Het zit dichterbij. We wijden er net op, maar we wijden er wel haast zien aan. Nou ja. Maar dat denk ik was de Duitsers inderdaad en de Engelsen. Wij passen er wel perfect tussen. Hè? Ja, We zitten bij Friesen misschien ik nog bij Hollanders. Ja, dat is wel weer. In dat opzicht is van een internationaal politiek field het Fries wijzend verhipte handig. Want de kist elke kant oerhellen. De snapste Scandinaviërs goed. Die ben wat gereserveerder, die ben wat rustiger. Die vallen die ik net lastig. Ja. Als het in een net mijn hele verhaal. En in je geloed is soms, kijk ze zo'n woordpik. Ja, en dan nou is ja. het, Maar dan ben wij net beledigd. Nee, wij snappen dat wel toch? Ja. En de Britten en de Ieren, die snappen we ik wel aardig. Skotten gaat ik altijd hartstikke goed. Want daar heb ik wel wat meer skippelijks mooi. En de Spanjaarden en de Italianen, die vind ik heel nieuwsgierig. Omdat ik het een mooie taal en dat soort dingen vind. Maar die zitten net gevoelsmietig dicht bij u. Alleen nog, dus daar moest wat meer moeite verdwan. Het is oors. Maar wat mij opvalt, is dat... ik weet net helemaal het goed sjog, maar de plattelandscultuur per land liep het meer op elkaar dan als Tinkst. En ik bedoel te zeggen, het platteland van Italië liep het meer op het platteland van Nederland. Wij hebben meer met elkaar gemeen dan wij denken. Ik al is het hartstikke Zuid-Italië. Ja, klinkt zo via voortland, maar dat is dus net. Matera, wie culturele haatstad in 2019. Ik mocht daarbij een iepening wijzen. En ik kon gewoon vielen van... dit liep het wel wat op us. Oors, maar hetzelfde gevoel, hetzelfde tempo, wat vies wichtig in het leven. Net die grote drokte van een stad of die onschen, maar de echte kwaliteit van het leven. En ik denk dat in het platteland in Ierland extra is, Engeland. En dat vind ik wel een hele mooie gedachte. Ja. Op zich ik wel loos, want de tijd gaat ik wat minder snel vaak hè, op het platteland. Ja. In de stad ben je toch al heel bang. De nieuwe trend. We moeten hip, we moeten bijblijven. Nou ja, en was Gebeurt na je week al. En maar dat is mijn eigen theorie. Ik ben het ook het goedje. Als je op een klutsje machinaal zit in een grote stad, dan mag je meer dwan als persoon om op te vallen. Want er is zo volle die op dat liekje. En daar wil je misschien wat drokker van. En als dat in een dorp als Makkum doet, waar ik zelf wel kom, of nou ja, waar dan ik, maar dan denk ze toch normaal man. Ja. We weten wel wie het best. Ja, de beste een van de boorman. Die, Ja. Nee, ik snap die helemaal. We beginnen weer naar muziek. Begint alleen maar door die jaren 90, of misschien kijk nog wel wat jij, dat die smaak eigenlijk al wat een tot ontwikkeling kwam. Wel aardig, we hadden terwijl we redelijke pophits draait. Ja. En we klappen er even met Rammstein in. Ja. Waar kwam Rammstein
bij mevrouw Poepjes in het leven. Nou, dat Hoe is weer- dat gegaan, mevrouw? Nou, we weer de Sumerol Nederlands te praten van de schrik. Dat is mijn studententijd geweest. Ik heb in Grace Ruchten studeren. Ik Ja. ben naar Isan, Johantig begonnen. Even van de Polen. De kans van de bogenman, hè? Ja, snits. Ja. Wie een aardige muzikale squallen. Dat zou correct zijn, want als er ergens een muziektraditie Ja. is, dan is het Bob daar. Ja, zulke mensen als Arne Oosterhaven, wie en ik mijn muziekdocent. Ja, geniale gasten. En ik zie heel wat vrienden die in de Bogerman Big Band zitten. Ja. Dat zit ik dus net in, want daar weet ik gewoon dat ik goed genoeg Als het wel was. proberen? Nee, nee. Nee, je nou niet zien, nee. Ik heb wel een toneel op het Bogerman dient. Dat wie meer mijn ding. En, maar dat wie een geweldige squallen. Waar echt heel veel romte weer van jonge mensen die wat willen. Ja, nee, fantastische traditie. En heel veel, wie aan de ene kant een beetje strenge squallen, moesten ze hun huiswerk wel dienen hebben. Maar als dat dan dien is, dan mochten ze van alles uitspoken. En, maar ik ging dus naar Greesta en dan kom je in een studentenhuis te wenjen. En daar dan kom je ik met orenmeesken in aanraking. En ik hier een huisgenoot die weer helemaal van de hard rock en van dat soort dingen. En die draaide dit spul wel eens. En ja, ik vond lang net alles mooi. En dan hier die ik weer Cradle of Filth on. En dan denk ik, god toch op man. En weet ik klap hoor. Maar ik vond dat Rammstein-verhaal ik vond het echt hartstikke mooi. En dit wie ook ik de tijd dat die clips die daarbij hebben, want dan zien we de hele dag naar TMF te zien en Wiels van college moesten, denk ik. En dit sprutst mij heel erg aan. Omdat het wat symfonisch van karakter is, dat vind ik wel mooi. Het had een heel apart randje. Het is een beetje verdacht randje. Ja, maar ook iets meligs. Klopt. Er zit ik een beeld humor in. De achtergrond, ja, die man had ik wat Ja. dat speelt wat ruimte. Ze komt eigenlijk nergens mee uit de Oost-Duitsland waar. Ja. En het is niet helemaal 100% zuiver, maar echt net helemaal 100% fout. Nee. Maar dat jou misschien krijgt dat foute randje. Ja. Ik neem het maar een beetje de Frank Sinatra feel. Ja. Jou er wel bij spanning hoor. Ja, absoluut. Maar het is zo'n clubman die... dat je altijd weer een nieuw nummer is. Laat zien, ik werd Duitsland. Ik heb trouwens de nieuwste Rammstein op cassettebandje. Dat denk ik, even de songtekstmodel. Wat je al hebben gezongen. Ja, daar wil ik wat discussie over in Duitsland. Ik geloof dat het uiteindelijk toch nog wel goed kwam is. Ja, Want ik geloof dat het wel doogt. Maar je moet er wel... de teksten van Madonna ben wat noffelijker. Ja. Wat vind je überhaupt van dat soort kerels? Ik bedoel, zit dik in het bed, leer, viewer. Had je iets mee of stierst meer op afstand te denken van kind wel waarderen. Ja, ik zoek het in zijn genre. En daar ben het masters het in. Maar zoals die zelf vaststellen kan, dus op een gegeven moment, ik zeg maar de speakerbroek nog naar zo'n concert gaat en in de moshpit in de drek versoept of stierst meer bij de dranktent en denkt, dit shock op een afstandje on. Jij er het laatste, want een kijken dan doener in dat. Ja, dan moest mij net in een moshpit zetten. Dat is de rest geen signen op, maar. Bereid West hoe dat. Nou, hij was een echte CDA ergens tussenin. En maar ik in Reka, wie culturele haatstad van 2020, die eerder mijn meisken die dat hele corona hier volslaande boel vergriemen schoen. Maar die opening kon nog krekken in januari 2020 en dan ben ik ook geweest. En de Reka is wat een anarchistische stad in Kroatië, waar ik een flinke metal scene en rock scene is. En daar wie ik een peer van dit soort bands. En daar heb ik maar genoegen bij stond te zien. Daar wie ik een enorme jaren 80 flashback daar eigenlijk. En daar wie ik zo'n moshpit bij. Toen dacht ik, daar moet ik maar even net in. En dat ligt me net handig. Maar ik vind het echt prachtig. Ja, geweldig. Rammstein en Sonne. Ik moet even in mijn eigen herinnering hier van griepen. Want we hebben ze ooit op Waltrok in Burghamhoorn onder Simmerdiek notabene. Ja. Super toll. Ja, geweldig man. Maar dit komt ze nou nog wel eens even op. Ja, absoluut. En ze hebben ik wel mooie nummers hier in Jonken maken. Moeder is ik hartstikke goed. Maar ik de laatste nummers wel. Wat het wel maar Rammstein is. Ik moet even erbij delen van wat zongen ze nou echt. Want het moet wel even dogen. Even checken. Ja, en ik geloof dat het alle gekrekt doogt. Echt maar de hakken hoe de sleet. Dat zal hun imago ik wil wezen. Maar ja, muziek en is natuurlijk ook net politiek neutraal. Hè? Muziek is ik vaak broekt in de
Skiernis om een politiek punt mooi te maken. Die Seeger, die This land is my land, this land is your land. Die is echt bekend om de protestnoemers. Muziek is net normvrij. Nee, het wordt vaak een spoor inbroekt. Ja. Kijk, ze natuurlijk de mythe rondom sport. Dat mij niks met politiek te maken. Maar is net zo. Maar dat is net zo. En dat hoed ik net. En dat hoor ik net. Nee. Maar dat wordt dan nog eens een soort Ja. verhaal omheen. Maar dat is natuurlijk, net. Nee, dat vind ik ook. Nee. En helaas, ik in de muziek ben er ook hele foute dingen. Hele foute dingen, ja. Ja. Maar goed, het blijft wel hoe dat Rammstein een geweldige show nog steeds had. Best Survivors, in de business. Ja. En heel grappig, daar sterren. Hoe komt dat zo'n cassette aan? Gisteren was er naar je winkel, of is het al online? Beide. Ja, ik hel je hier in Ljouwert wel eens wat. Vlakbij het Profeetjes hebben we een mooie sammeling van goede platenzaken en zo. En ik hel je in Grace bij Plato ook wel eens wat, want die hebben cassettebandjes te koop. Maar ik bestel ik volle via internet. En er zijn hele goede webshops, streekrejocht van de producenten die dat al even kopen. En die ben vaak heel gauw uitverkocht. Bogenman vertelt wel wat theatermeidingen. Ja. Wat komt pro theater? Gist pro naar theater staan? Op eigen man en boert? Of? Ja, nou, dat minder dan ik wil. Maar dat had ik maar het werkschema uit te steken en zo. Maar ik vind dat wel heel erg mooi. Ik ben een groot filmliefhebber trouwens. Toneel heb ik altijd al prachtig vond. Ja. En dat had ik wel, denk ik, wat mooi de politiek uit te steken. Want politiek is waar een pad ik... het klinkt heel keusmeertig, ja, maar politiek is voor een pad ik acteren. En net om daar de boel mooi voor de gek te houden, van dat je constant aan het acteren bent. Maar acteren is, denk ik, ook, als het nou voor film is of op podium, dat is een vaardigheid. Je moet de loert duidelijk spreken, rijstig spreken. En dat geldt in de politiek. Ik heb daar wel cursussen voor hand ik bij mijn eigen politieke partij. En dat zijn hele handige cursussen. Dat je dus net het balkenende effect waar het altijd neemt. Dat je heel snel, heel hut praten. Dat is die begrip. En zeker als vrouw, ik moest die stem leeg houden. Want vrouwen hebben wel eens een neiging samen een beetje te praten. En je moet het een beetje, hoor ik net zo te praten. Maar dat ben wel de wat toneelachtige zaken, denk ik. Nou, dat is natuurlijk de technische kant van het verhaal. Ja. Ik heb wel eens misschien 2 keer, maar dat zijn ministerie net als haar, dat sommige politici behoorlijk bij elkaar botsen. Ja. En dan naar oren en jou gewoon hoorn. Ja, dat hebben wij dat wel. is ook een vorm van theater natuurlijk. Ja. Dat je je verhaal door. Nou, dat kan dus zwart-wit, 180 graden ten opzichte van elkaar wijzen. Ja. En naar oren wel mooi zijn, hè? Ja, en ik denk dat komt misschien een beetje vreemd door als je net in de politiek zit van wat hij deed. Dat is vaak een heel pro de verontwaardiging hoor. Hè? Hoe kun je dat nou doen? Nou, maar ik heb dat altijd zien als een stukje politieke volwoeksenheid van een land of een provincie. Zei dat dus wat door de democratie? Ja, dat je zaken uit elkaar hel je kennen. Dat net alles direct in het persoonlijke lutsen wordt. Dat je een zekere... Kijk, als een dokter, als hij met een patiënt aan het praten is, dan schakelt hij een deel van zijn persoonlijkheid uit. Net volslaan, want dat ken ik net. Maar dat je een zekere objectiviteit erin zet. Want als je politiek zo verschrikkelijk persoonlijk maakt je en het net meer onderscheiden kunnen hoe je verhaal houdt van hoe je binnen naar oren ta, daar komt griemerij van, daar komt slaande ruzie van. Dat moet je een beetje uit elkaar heljen, denk ik. Je bent deputaire onder met cultuur en taal in de portefeuille. Er had nog meer portefeuilles, maar dit bent toch wel even de onderwerpen die in het eeg vallen. Is het soms in deputaireskap, best er oors naar Schengen? Hast een orenblik op cultuur kregen? Ja, wel wat. Ja. Ik heb meer eigen gekregen als persoon, maar ik als bestuurder. Je de het alweer, hè? Die 2 dingen. Het zet die in op je hetzelfde. Voor hoe dapper keuzers binnen. Toch, en dat dat nou een scrouwer is, of een muzikant, of een toneelspeler, of een filmmaker. De laatste stukje ziel en zaligheid van die wezen in die werk. En dat luistert ta oordeel in de marinade van de boetewacht. Van Sisma was er van Viest. Viest het mooi, viest het net mooi. En dat is heel kwetsbaar. Want meesten kennen het verschrikkelijk vinden was dorst. En
ik denk dat dat wel rekt. En er waard wel eens, in de politiek wordt er wel eens een beetje eemeld van... och, altijd weer die kunstenaars, altijd weer... keer nergens hoe kritiek is. En dat is toch een beetje oors. Want er luistert een stukje van die eigen ziel in... en daar was verschrikkelijk kwetsbaar in. Dus daar ben ik wel in verloren. Hoe moeilijk is het dan... dat To als deputaire in een rol zit... werd het eigenlijk vaak om geld geert. Dat is net moeilijk. Want nee, hè? Nee, dat Maar is... het was wel keuzes, meidje. Of... Ja, maar het is geen rocket science. Het kost wel om mensen hun... Ja, en wat Het wordt gauw emotioneel, hè? Ja, als het er net om tinkst Nou, wel. heel kort is. Ja, en maak je een hele warme dingen mee. Ja, nee, maar dat snapt je ook al. Ja, ik snap het heel goed. Ja. En, Als dat leren maakt om daarmee om te gaan... Ja. Dat lijkt mij nog wel een stap. Want als je een kaartje geeft van een film of een theatervoorstelling... Ja. Dat doet dus liefhebberij, dan had je zin hoor, dan had je leuke jongen. Ja. En nu zit je achter een bureau en dan mag je op een hele andere manier als deputaire... Ja. naar een theatervoorstelling misschien. Nou is het voordeel van deputaire wezen bij de provincie Friesland... dat uw beurs aardig vol is. Als je zocht naar een orenprovincie... die heeft volle minder te verhakkelen voor cultuur. Dus als er eens een bijzonder verziek komt om iets financierd te krijgen, dan is vaak net het probleem van waar hel je wat geld bij? Ja, het moet echt om hele grote bedragen gaan. Maar meer van hoe krijgen we dat een beetje in een goed juridisch vet? Want als de in wat jou is, dan moet het eigenlijk oren. Ik wat jou. Je moet wel consequent wezen. Beetje wel, ja. En maar aan de andere kant zou die Spaken Heikel altijd zijn. Niet al te rechtvaardig en niet al te goddeloos. Nou ja, want is cultuur juist net het poor in wij je... Ja. En ze nou dan inconsequent wezen, want klopt. dat is geen kunst. Ik heb wel eens, de provincie had wel eens yield om iets jong, waarvan mijn persoonlijke smaak zei, nou, dit weet ik niet. Ja. Maar dat was eerst van, ja, hier is behoefte aan in uw provincie, of het is goed voor uw uitstraling naar Boetenta. En dat we het wel doggen. Ja, en dan is het goed dat je dus het persoonlijke dat moet je uit elkaar loeken. Je moet er dus wel eens iets doen waarvan de persoon iets denkt, leven zandje, wat is dit? Maar dat je wel zeggen van, hé, dit mat lou ik wel. Want dit docht wat eerne oors. En ik vind ook, je mag ik wel eens geld besteden aan iets wat misschien op een gigantische mislukking uitkomt, maar dan heb je het bezocht. Ja. En daar lou ik in. Toch even een nieuwsgierige vraag. Waarom hebben wij in Friesland meer geld voor die cultuuroer dan een andere provincie? Waar leidt hem dat hoor? Het maar twee dingen uit uw steden, ben daar heel duidelijk in. Dus meer cultuurminded. Ja, steden in zijn geheel ben meer. Ja, ik weet wel aardig dwars door alle politieke partijen heen. Dat het een onderdeel is van uw Frieske eigen cultuur. Het is ik mooi om te zien dat wij überhaupt wel net een rommelbegrutting hebben, maar als de provincie Friesland naast bijvoorbeeld een provincie Flevoland is, dan hebben wij en Drenthe hebben wij volle miljard te besteden. Ik kon oorzaken zoals infrastructuur of economie. Komt het omdat je dan iets meer meest kan waaien? Nee, dat had ik maar u nu ontvermogen u te steen. En dat lijkt nog een spaarpotje. Iets meer meesken wenje en maar dat soort zaken. En prioriteit dus. Ja, absoluut. Cultuur. Ja. Best ik wel onderdeel was van discussies. Hoe vies dat? Oh, dat vind ik machtig. Ja? Ja, vind ik machtig. Want dat zien we, gelukkig valt het nog een beetje thuis in Friesland. Ja. Maar het is nog net zo heftig ga ik het hier dus in de Rhône staat. Het geskeld en het gerach en gedram. Maar dat komt vaak... Helemaal vrij zijn we er net van wijzen, denk ik. Nee, maar het is onmacht, denk ik vaak. Maar op dat middelpunt van de wijze... maar dan moest het in dit werk gaan. Is dat aardig voortzetten? Ja, en als het te persoonlijk maakt. Nou, voor sommigen is het heel persoonlijk. Nee, dat is het van mij net. Nee, maar als de oren naar dit is persoonlijk binnen. Maar sjug ik het nog net als persoonlijk. Nee, hè? Nee, dan sjug ik het meer als een teken van... ik ben dan de magneet of de katalysator... roen om loer dat eruit mat. Dat sjug ik net als persoonlijk. En ik heb er wel eens hele nieuwe stukjes in de kranten staan. Opiniestukjes over Sietske Poepjes of het CDA. Het CDA, ik wil eens wat nog maken het hier. Nee, dat zit mij net was. Nee, dat straalt ik net uit. Nee. Maar goed, het gaat dan wel hoe die
Ja. Al is het in functie, Ja. maar dan nog. Hè? Maar ik heb dat ik wel eens in de infraportefeuille had. Ja? Doe ik krijg begonnen als deputaire wie de centrale as krijg in ombouw. Die echt Het meest besprutsen van Friesland. Dat wie slaande ruzie hoor in uw profeesje. Ja. Nou, En moet ik dwars door de woorden heen. Hè? ja, nou, daar voelt mensen wel wat van. Ja. En terecht. Ja. Dus toen heb ik het ik wel mooi gekregen. Dan heb ik wel boeren langs de dik stonden. Daar van Sietske poepjes dit of dat. Nou, daar hiek het in het begin wel eens een heel iets moeilijk. Maar daar krijg je wel... daar vier je wel een waai in. En dat mooi ik. Want ik vind als mensen ontevreden ben over de provincie Friesland, dan hoest ik net altijd een blad van de molen te nemen. Ik bedoel, smiet het er maar uit. Dat kan wel heren. Ja, en we hebben natuurlijk wat een dubbele rol met politici. Je moet zo gewoon mogelijk blijven. Ja. Wij Friesen hoor ik wel van Ja. het vlakke land, Ja. om het maar eens zo te zeggen. En aan de andere kant had een deputaire hier wel behoorlijk wat status. Als het zou wel eens een ministerschap neemt. Hè? Ja, Nee, maar als symboliek dan. Hè? ja, of een wethouder van. Je krijgt wel een status. Ja. Hier heb ik het idee. Ja en nee. Ja, aan de ene Ik heb kant. er geen ervaring mee, dus is maar. Nou ja, het verschaat de kant. Ja, je hebt een changed auto. Ik het niet zo hier, maar de muziek is zo. Weet ik net altijd niet zitten. Ik heb een heel apart blikje van mezelf. Dat het heel hut waait, dat ik wel stink nou. Maar even net al. Ja, ik ben. Ja, nee, nou ja, precies. Maar je moet er net denken dat ik binnen. Want dan gaat mis, denk Ja, ik. want lost het mee op en dan gaat de deputaire jas uit. Hè? Ja. Maar het voordeel is wel van Friesland. Ja, daar best een deputaire, maar daar best ik altijd nog Sietske uit Makkum of Sietske van Arend en Sherry. En het waar ik zelf waar ik kom, Makkum. Nou, ik ben wel eens in een. Ik wil net zeggen dat ik in pyjama naar de supermarkt geweest ben, maar het liep er wel vrij vol op. Ja. En dat is toch ik mooi. Dat is ook wel de charme van deze provincie. Ja, en wat ik heel mooi vind is dat een provincie hier bij us er ik nog dat doet. Wij krijgen wel eens mensen op uw klantennummer, op klantenservice nummer terug, die bijvoorbeeld een OV-chip kwijt binnen en die bel je dan naar de provincie. En dat vind ik hartstikke mooi. Want dan denken mensen, nou, maar naar de provincie. Wij krijgen soms echt de meest aparte vragen daar binnen, die niet maar uw werk uitsteken. Maar een soort veilige haven. Ja, en dan vind ik dat wij daarop leveren moeten. En had ik dan wel eens van collega-deputaire uit orenprovincies, dat de provincie daar toch wat een onzichtbare. Nou, dan denk ik dan herwijtje, zeg ik nog net. Wat zist? Nou, een goede vraag. Is er al uit? Nou, ik wil wel heel graag in het Iepenbeerbestuur blowen. Dat vind ik echt heel mooi om te doen. Nou ja, stappers, maar dat mij nog wel duidelijk Ja. werden. Doe nog iets bij de verkiezing straks of zei het nee? Het is afgelopen en ik meng me daar net in. Ik ben listtrouwer. Het partijbestuur van het CDA had Ja, me want dat zit wel op papier. op het laatste plakje zetten. Maar toch bij de folders of net? Ja, want dat vind ik hartstikke mooi. Ik vind verkiezingen altijd heel mooi om te doen. Dat is. Ja, echt? Ja, vind ik heel leuk. Alle dingen mij verschrikkelijk. Nee, dat is hartstikke Mensen mooi. die zin houden, beginnen te blaren door die landelijke politiek. Ja, dan moeten we maar goed ons best doen. Ja, Het verschil is, in Rusland bestaat dit net. Nee, ik ben het mij niet eens. En jawel, het is toch mooi dat een burger een beetje een grote moelen herkent en een bestuurder. Ja, nee, ik vind het prachtig. Ja. Maar ik vind campagne via hartstikke mooi. Hartstikke mooi. En ik ben in 2000 zo'n mooi begonnen, steertelid. En 11 jaar hier denk ik, nou, daar gaan we weer. Ik vind het echt heel erg leuk. Maar Sietske van Bargemaster of zoiets? Nou ja, dat ben wel dan de functies West-Ontingst, bestuur. En daar ging nou ook net zo vol. Nee, ik ook niet concreet, maar ja. daar gaat in gevoel uit. Ja, en dat. Mensen zeggen in een wereldreis. Nee. Het Iepenbeer-bestuur, dus mooi burgers ondergang wijzen voor die eigen omjouwing. Dat heb ik echt vanuit 2000 zo'n hartstikke mooi vond en dat wil ik graag dwanblouwen. Ja. En nu even naar de agenda, dus het is het punt om naar Berlijn te reizen. Ja. Acuut jaloers op, prachtige stad. Ja. Maar ben je daar in functie? Ja, daar ben ik in functie. Is dat dan wel nog steeds al leuk dan, Berlijn? Ja, want je kan alles leuk maken als je je houding er maar op aanpast. Ja, correct. Maar dit is echt wel mooi. Hè? Dit is de Groene Woche. Dat is een soort internationale landbouwbeurs in Berlijn. De eerste keer weer in 2 jaar, nou dat hele corona al heen dat het weer kan. Daar presenteer je landen
landen, maar ik deelstaten, dus ik Friesland, haren derre oer. Nou, hoe zitten wij in het landbouwdossier? Hoe willen wij de regie nemen? In uw geval als provincie Friesland op uw Iepenbieren Romte. En ik maak hem direct maar heel politiek. Wij zijn in de provincie Friesland net een franchisekantoor van Den Haag, lidsteen van Brussel. Dus wij doen het op uw manier. En dat wil ik eigenlijk uitvinden. En daarom ga ik erheen. Kijk. Ja. Wat houdt dat in de praktijk in? Dus dat is Nou, lezingen, van de Joen, borrels, politieke bijeenkomsten? Ja, dat. Van de Joen is er dus een... van de Joen is Toons die de Joen. Om het eind van januari is er een geerkomst die organiseerd is door de provincie Gelderland. En daar zijn alle keer Nederlandse provincies, maar ik Duitse deelstaten, meeste van de ministeries, uit de landbouwsector zelfs. En dan heet het machinaal door oer. Van wat doe je, wat doe je? De Kevin Swik kaartjes, visitekaartjes in de tas zetten. Morgen is er vanuit de ministers van Landbouw in Europees Vermin is er op zo'n beurs is er het hier en hoor. De Nederlandse ambassade organiseert het ook wat. Ja, en wat je daar dus doet, wil ik ambtelijk maar ministeriemeesters praten. Want heel veel ongelukken in de politiek binnen er omdat mensen net genoeg van elkaar weten. De beweegredenen, de gedachten. En het is de bedoeling om dat daar te werken. Dus waarom ben die Friesen altijd zo was? Nou, hier en hier en hierom. En er is van alles onderhoorn, hè? Dus van alles. Ja, ja. Dus het is mooi werk. En ik vind het mooi dat ik op het stukje van mijn deputaire wijze dit nog dwam. Maar het is mijn portefeuille net. Maar wij zijn collegiaal bestuur machinaal. Dat houdt te zien dat we elkaar vervangen kunnen. En ik doe dit graag. Nou, en keer straf toch, Berlijn? Absoluut net. Is hij in een blikje of is hij rieden? Ik let me rieden. Dat ligt weer het verstandigst. En, Alleen daarom had ik maar eens een per weekend Ja, net jongen. langer deputaire, want ik niet even rieden. Ja. Prachtig. Ik ga niet van een dilemma zetten, want wij kunnen maar fjouwen draaien, helaas vanwege de tijdplaat. Dus de laatste 2, maar nog weer een keuzemeisje. En dan moet kiezen tussen London Grammar en Madonna. Oh, heer. Ja, dit is een horrorvraag. Dit is echt... Madonna. Madonna, toch maar. Ja. Leuk dat je wist. Dank je wel. Graag gedaan. En naar Berlijn, we gaan naar Makkum, wat een dorp is. Voor mijn gevoel altijd een soort tolfde stad van Friesland. Klopt, het is technisch heel dikke vlekken. Het zit tussen een dorp en een stad in. En dat vreet me nog wel zo. Zo zou je het nog kennen? Wat? 2023. Zo mag hem nog de stadsrecht nooit krijgen kennen. Of is zij iets dichtsmart? Dat weet ik eigenlijk niet. Nee, dat weet ik niet. Nee, dan eindig je Nou, bij een mooie vraag. En het mag maar eens uitzieken op Wikipedia. Er wordt haast nooit meer een stadsrecht maar uit. Nee, want dat wie echt een tiet uit de ridders en de stadsruchten willen vaak toch laai hebben. Ja, dat snap ik, maar ja. Dus misschien moeten wij het als profeetje dwaan. Nou, dat ging nog wel eens even. Nou, ik vrees me les hoor, want met de fiets kom ik wel stroom. Ja. Vind ik prachtig. En ik zeg dat het nee, dorp. Ik houd in de Nijmegen steden. Ja. En ik denk, waarom delen ze die net met Ruud? Ik weet dat. Begint uitzieken. Ja. Ja, ik weet dat. Veel plezier en dank u wel. Komt goed. Or the cold of thunder threatens every